De 111e editie van de Boenspartij in Friendship. Olympische dream Roelof Bouwmeester spot uiteen. En Dirk Buitenzorg op waai naar kwalificatie voor de drafbaan. Het is 28 mei, Pinkstermanje, dit is de sport in Boppenslag. Goejoen, in de komende 24 minuten omtinken voor de Frieske sport. De Boenspartij die zit vanzelfs centraal. Maar jonken al het keertgeweld vanuit Friendship in dit programma ook nog Siele, de Delta Lloyd Regatta, met Rolf Bouwmeester en Pieter-Jan Postma. En ook nog het laatste nijs oer us hinder Dirk Buitenzorg. De Boenspartij van Friendship dit jaar telt die 68 petoeren. Het zaneemde Nederlands kampioenschap voor keertsoordelings had elke weer zijn favorieten. En dit jaar ben dat onder oren titelverdienende Minnesgeer, Sint-Jabik en ook Gautum met Daniel Iziger. Maar vaak ben er ook verrassende petoeren op de deelnemerslist. Ik ben eigenlijk op zoek naar de fans van Driesem hier. Oh, dat ben wij net. Want wij zijn eigenlijk Tjen Driesem. Tjen Driesem? Ja, eigenlijk al. Maar ik dacht, Wiesma. Dat moet een goed inspelen per tour wezen. 3 broers, hè? Ja, goed op elkaar ingespeeld. Zeker. Altijd al Marco Ja, Kids. van jongs af aan. Ja, ja. Dus ik ben een van de kanshebbers, Joert. Dat weet ik niet, dat moeten we zien. Ik hoop het. Maar dat ben ik kanshebbers, ja. Nee, ben je dat ook? Nee, dat wordt hem net, hè? Oh, nee. Goed dat je dat even zegt, ja. Ja, nee, maar dan wist dat toch vast even. Ja. Als er een kanshebber is, dan is dat Ria. Rie is de kans. Ja, maar dat hier, doet dat zij zo. Tjen. Dat doet zij Tjen. En die winnen het nou al, ja? Echt weer. Maar het is wel speelgelijk. Dat maken we dus zien als een verrassing. Nou ja, dat is puur even, die man van Ria laat ze even komen, maar dan is het oor, hè? Gewoon sympathiek ijs. Ja, nou, het is even, ja precies, sportief even. Dus het is ik sneu had ze maar niks in huis te maken, dan bedien ze. Zo, dat is die, zo, dat is die van mij. Maar dat was zeer dus, maar... Nog een beetje een zuurtje. Nee, je blikslagers. Dat is die van mij, hè? Dat mag net zeggen een zuurtje is. Nee. Oh ja. Nee, dat dat is is wel. je net. Maar dat een beetje zeer. Zo hadden we wel verstand van. Ja, ja, zeker. Ik ben alle keer mooi, hè? Gaat goed, Roelof? Dat bedoel ik dus. Zeg niet. Hij zei het nee. Wat zou je denken? Hou die stil, mens. Zei iets. Je moet ook? Ja, ik ben lelijk, ja. Ik wil, als ze verliezen, vind ik prima, maar wel eerlijk. Ik wil voorin, zei het van beste bal, want hij ziet het dus. En dan zit er zo'n niet op Berlijn en die zei het van hij wie voor. Nou, wie is dat altijd sympathie, zei het beste bal. Nou, sorry hè. Lig er nergens op. Nou, vind ik net, natuurlijk net. Ja, we hebben mooi waar. Ik ben helemaal fut. Nou, dacht ik. Maar je steekt nou mijn centen wacht je natuurlijk dat deze partij uit is. Dat ik even nou, dat je hem denkt van oh, nou zei ze niks. Maar dat valt mooi, hè? Nee, maar dat ging net toch. Oh, het is gebeurd. Ja, het spijt me wel, maar ja. Ja, nee. Ja, toch net gelijk krijgen. Ik heb net gelijk gekregen. Nou, dat is toch wel. Het is jammer. Ik heb net toch. Ja, gewonnen, hè? Top. Mogen we nog een rondje verder? Wel uit is hè? Dat vindt er wel een lijntje, jongen. En wie er nou kijkt de verrassing winnen van Rie of zeg je van dit wie al incalculeerd? Ja, makje. Ja. Ja. Ik zeg kan, wat ik hoor. Ja. Het zijn al wat verder willen zijn dan. Ja, en dan wat? Dat is een echte derby. Ja, die ben je vlak naast dus een beetje. Viel het ik zag als een echte derby? Nee. Ja, fans erbij gekregen. Oh, de meerdere zelfs. Ja, zeker. Die komen ook uit de buurt. Ja. Ik ben Driesem. Omstreken. Omstreken, toch? Dan kom je ook weer dan. De Broek, hè? Wat zijn jou? Van de Broek. Van de Broek, ja. Broeksterwaard. Ja, sorry, ik moest even nadenken. Krijg. Elke keer als wij beginnen te draaien, dan beginnen ze de punten te Ja, pakken. vijf ze denken nog dat je winnen kennen. Dat ken nog steeds, hè? Wie wil die polsen even zien? Krijg nog wat vinger. Wat is de machine pols? Ja, dan krijg ik een bootje op gewoon. Wie dat je middelvinger? Nee, daar zit een boven omheen, hè? Ik kom wel eens op een harken maar dan kun je het er mal ons aan mag zitten. Dat keert ze net, hè? Dan ben je toch verkeerd plaatje. Door de helgere boom. Hier in Pols, daar hebben. Dat is niks.
Nee, just niks. Maar we zien Wiebe. Niks. Ja, maar dat komt te snel. Dit is televisie, hè? Hey. Hij is toch een beetje... Gepikeerd. Toch wel, hè? Ja, kansloos. Toch hoopt op meer. Ja, we hinten wel afslaan willen, maar het is net gebeurd. Nee. Spul gelijk wie het kiele. Die kennen maar het zie je er net in, denk ik. En zowel Driesem als Damwoord redden het uiteindelijk net op. Want ik Damwoord gaat er een omloop letter uit in een van de koershaffers voor de eindoewinning. En dat is Gautum. Datzelfde Gautum strijd in de 5e omloop te Jeremij Sint-Jabik om een plak in de finale. Hendrik Talsma op die stand van 4 met 2 achter en 6 voor brengt hij de bal boeten. 6 fjouwer. Bij Hendrik Talsma. Bal er nou wel in en dat kent tegen Triemstra niet mooi. Dat betekent dat Gautum weer een bootje pakt. Ze komen eventjes dichterbij. 4 van betreien. Bij Hendrik Talsma van Gautum. Brengt de bal op de linkerhand van tegen Triemstra. Maar die laat die bal gaan en dan komt er echt nog boeten. Dat bedoel voor Sint-Jabik nou op Skien en Fjouwer komt. Hendrik Talsma beneden, de bal op beneden boeten. Ja, zo komt Sint-Jabik heel makkelijk onder de punten. Stiet Gautum op beneden, het is Skien en Sois voor Sint-Jabik. Hendrik Talsma, zo hij de bal nou op inbrengen. Dat doet er maar tegen Triemstra, maakt het een 1 op de partij. Terug een geweldige bobbenslag. En dat betekent een steentnummer op die 6e list. En daarmee komt Sint-Jabik in de finale. Ik weet het een beetje om mezelf. Ik hier gewoon krek net. Weet je oors misschien een stapje meer dan kennen. Hoe het nou krek net. Dus ren je er achterom en kun je hem krek net vastpakken. Ja, en dat, dan ben je man wel even te sterk. Het parcours van Sint-Jabik, dus maar een steennummer terug naar de finale. De tegenstander komt uit de strijd die gaat tussen 2 toeren. Die duurt verrassend 4K binnen. Het parcours van Belsum met Jacob Dirk-Tuninga, Bouke van der Graaf en Frederik van der Meij. En het parcours van Greens met Siete Verweda, Pieter Vogels en Jan Hospers. Jacob Dirk-Tuninga van Belsum. Bal voorin bij Jan Hospers. Die reggen de bal net. En zo komt Belsum weer een bordje dichterbij. Wordt het 5 om het rijden. Siete Verweda. Oh, die brengt de bal boeten. Hij heeft een volle boeten op dit stuit. En dan mooi Belsum weer in een comfortabele positie. 6-2. Op een ijsje de Verweda. Voorin met Bouke van der Graaf. Die slaat die bal bobber alles in. En Samuel Belsum knap in de race. Komen ze weer rond daar 5 om een fjouwer. Pieter Vogels. De stand van 4 om een fjouwer. Die voorsprong had ze nog. Maar ze staan wel Skien en Fjouwer achter. En dan de bobbeslag van Belsum. En dat betekent dat het alweer Skien en Sois die dit eerst is. En alle kans op 4 weer gelijk. Jacob Dirk-Tuninga voorin met Pieter Vogels. Ja, die slacht de bal boppen denk ik. Of ik heb ook nog een avond. Ja, dat kent het dat varkeert. Ja, ze pakken hem. Belsum is weer helemaal waarom in de strijd. 5 eerst gelijk. 4 weer gelijk, 4 gelijk. Frederik van der Meij, mooi. De meeste opslag van Belsum. En dan de bal achterin bij Jan Hospers. En die slacht hem bobbel alles in. Greens dags weer onder leiding. En Belsum op de 6 fjouwer. Ziet er verder daar. Is een beetje de haatschuldige dat Belsum weer omkomt in de partij is van 4 met 12. Kan er hem nou wel binnen de per brengen. Hij brengt hem achterin bij Frederik van der Meij. Kan hij de bal voorbij slaan? Nee, het is geen retourneer meer van Ziet er verder daar. De strijd om de finale. Deze hele finale dus mooi. Alles onderhang. 4 eerste gelijk en 6 gelijk. Ziet er verder daar. Kan hij deze bal binnen de touw brengen op 4 eerste gelijk, 6 gelijk. Hij hier krijgt een protagonist. Hij is goed binnen. Bouke van der Graaf. Lekker die bal goed. Maar dan is Jan Hospers die retourneert en krijgen we nog een keer het correct oer de middenlijnen. Wat een spanning in deze hele finale. En no luidt de druk bij Jacob Dirk-Tuninga van Belsum op die 4 eerste gelijk, 6 gelijk en die keert bij de middenlijnen. Brengt hij die bal binnen. Dat dochter. Hij komt voorin bij Pieter Vogels. Die rijdt die bal heel goed en die slacht hem boppen. Ja, 4 met 12 voor. Dan wordt het 4 eerste gelijk en dan nog de winst pakken. De bobbenslag van Pieter Vogels. We krijgen haast de finale. Sint-Jabik, Sint-Greens. En dus Greens in de finale. En in die finale van de Boenspartij treffen ze dan het parcours van Sint-Jabik. Mooi, Ruben van der Meer, Reense Pieter Hiemstra en Teke Triemstra. 3 eerste gelijk, maar wel 6-2 voor Greens.
En dan de boetenslag van tegen Triemstra. Zorgen ervoor dat we een lichte sensatie beleven ontnomen in deze finale partij. Want het wordt 4 om het rijden voor het parcours van Greens. Voor eerst is het 4 om het rijden nog altijd voor Greens en Soisgeliek. En dan gooit Siede verder dat de bal hier boeten. Komt Sint-Jabek wel aan Siede, is het helemaal niet liekwicht. 4 is een gelijk. 4 is de liek, Soistra en dan keert het is Siede verder daar. Van Greens die opslaat, brengt hem achterin maar eens op Pieter Hiemstra. Die kent de bal net voor werkje. En staat neemt Greens hier heel brutaal de leiding in deze finale. Mooi 4 om 4. Tegen Triemstra weet hij 4 eerste gelijk om de Telegraaf te krijgen. Brengt de bal tussenin, ja, de zitbal. Pieter Vogels kent er niet mooi. En dat betekent dat Sint-Jabek weer waarom is. Alles in het liekwicht, 4 eerste gelijk. Tegen Triemstra op 4 eerste gelijk, niet. Voorin op Jan Hospers, die weet de keer te lezen. Reens Pieter Hiemstra. Voorin bij Pieter Vogels en op een ei de keers bij de middellijnen. En dan mooi Greens het op de stuitmuziekje in dit laatste eerst. 4 eerste gelijk, niet. 2 keer Pieter Vogels voor Greens. Op de eerste keer die bal gaat, boeten Sint-Jabek weer onder leiding, skinne 2. Ziet er verder dan op die tweede keer. Brengt de bal voor in met tegen Triemstra. Je rekken die bal door de hoeken, daar kan Jan Hospers net meer bij. En dat betekent dat Sint-Jabek op skinne komt in dit beslissende eerst. Op een ei, ziet er verder daar. Brengt de bal een heel lang boeten. Ja, dan gaat het als een nachtkeer uit, ben ik bang voor Greens. 4 eerste gelijk, maar Wolfskinne zoiets van de betoog van Sint-Jabek. 4 eerste gelijk, Skinne zoiets. Ziet er verder, daar brengt het voor in bij Teken Triemstra. Maar die laat die bal wezenlijk vallen, want hij valt boetende lijnen. En zo is het als verwachten dat Greens hier verliest in die finale. Sint-Jabek. Sint-Jabek, winnaar van de Boenspartij 2012. Ja, je zei wel, ja, niet onderschatten en de kop erbij en er volop. Nou ja, dat ging in het begin 3-1. Ik denk, mooi, ja, dit is het. Nou ja, dan zelf had er veel fouten, wat wisselingen in de opslag. Zij wat minder fouten, nou, ze rammelden nog eens 1 boven. Nou, dan mag je denk ik nog geluk hebben dat je niet op 5-3 komt, wat het 4-4 wordt. Ja, en dan ook nog 5-4 achter. Ja, dan denk je van dit overkomt dus toch niet zo'n dag. En dan tegen Groningen, met alle respect, dan verliezen. Nou, het is ons bespaard blijven. Elmer de Vries, oorspronkelijk van De Houwelen, had alle 4 afstand bij het NK skileriën op het Diek op haar Nammenskreun. In Zeist wie de Vries al op de eerste dag de beste op de 200 meter sprint en ook de afvalkoers. Sneun pakte ze de titel op zowel de 400 meter als de puntenkoers. En Oornijs, voetbalster Shrida Spitsen, speelde het takkenseizoen voor FC Twente. Die 21-jarige international had 4 seizoenen lang de kleuren van sportclub Heerenveen verdienen, maar hoopt het met FC Twente voor het kampioenschap te gaan. Roeier Sjoerd Hamburger van Orde Bekeep had mij de Holland 8 snijn geen medaille pakken kind bij de tweede wereldbekerwedstrijd roeien in het Zwitserse Luzern. Hamburger eindigde met de Holland 8 in de finale op het 4e plak achter wereldkampioen Duitsland, Engeland en Canada. Luciano Narsing is toch bondscoach Bert van Marwijk opnaam in de definitieve EK-selectie. Narsing is na Abel Enstra, Germ Hofma, Jeffrey Talan, Oert Yildirim en Roy Berends de 6e Heerenveen-speler die het voor Oranje uitkomt. En de eerste tegenstander van Harkemasse Boys in de naaicompetitie is bekend. Op dinsdag 29 mei op Sportpark De Bosk zal de ploeg het opnemen tegen Kozakken Boys. Op sneun 2 juni is dan de return in Werkendam. De hele finale gaat tussen Berkum en Terlede en de finale zal op 9 juni spelen worden op neutraal terrein. En de unieke carrière van Sander van der Heijden staat snel centraal in het programma Friesland Doc. Daarin is de voetballer, maar benamelijk ook de mens daarachter te zien. Op een wijze zat hij nog niet eerder te zien wie. Van der Heijden vertelt zijn persoonlijke verhaal, mijn hichten en mijn dieptepunten. Heel veel mensen die zeggen, goh, ik ken Sander van der Heijden. Maar er zijn juist heel weinig mensen die Sander van der Heijden kennen. Ja, het was altijd voetballen, veldje voetballen en weer trainen. En, mijn vader was ook een voetbaldier. En ja, goed, dat klikte gewoon. Links, rechts en prima doelpunt.
Ja, Effies was er volgens mij, toen maakte hij al 100 doelpunten in een seizoen of zo. Dat was eigenlijk onafvolgbaar wat hij toen al deed met een bal. Ik vond ik wel sneu dat er ook voel. Ja? Dus de les van is een groot woord, maar ik vond het wel vervelend. Maar goed, je moet een besluit nemen en dan volg je dat. Nou, en uiteindelijk vond ik dat er toen in de eerste van Cambuur kwam, had er een paar jaren gewoon echt goed voetballen. Dus hier ik best buurs kent. Hè? Dus ik hier me vergist, denk ik. Ja, en dat is niet de enige keer dat mijn carrière er anders uit had kunnen zien. Een mens is gemaakt om met beide voetjes op de aarde te lopen en niet om boven de wolken te zweven. Nou goed, dat is ook niks voor mij. Waldhof Mannheim is de club van Cambuurspeler Sander van der Heijden. Tuurlijk, ik wist wel dat ik altijd terug zou komen naar Sneek, waar ik ook naartoe zou gaan. Maar ik wist niet dat het op dat moment zo extreem was dat ik niet 1 of 2 jaar zonder Sneek zou kunnen. Sander hier multimiljonair wezen kent en hier gewoon heel rustig leven kent nou. Had er lang niet alles uithalen, maar dat weet ik wel. Voor geld heb ik nooit gevoetbald. Ik had miljonair kunnen zijn, klopt. Maar ik heb het nou ook niet slecht. Dus. En de volslagen documentaire is takom 9 te zien om 11 uur op Nederland 2 en van 4 uur al ek alle uren op Omroep Friesland. Varsieler Roelof Bouwmeester uit Watten is de Olympische dream uit spot. Zijn missie om hem te plaatsen voor de Olympische Spelen in Londen is misleden. Hoe oors is dat voor Pieter-Jan Postma van Ter Kappelen? Postma wie al wist van deelname aan het grootste sportevenement van de wereld en libertair nou restig naar daar. Wij zochten beide molien dit weekend op bij de Delta Lloyd Regatta in Medemblik. Het had het Aroene hier bepaald net mooi zitten voor leestersieler Roelof Bouwmeester. Hij hield te krijgen met een blessure onder de pols en daarvoor ook nog onderweg. Het zorgde ervoor dat hij net maximaal presteren kon. Vorig jaar staan weer. En toen weer ik hier treden, hier een heel aardig niveau. En ik hier een paar wedstrijden op rij heel goed. En toen zei ik tegen iedereen van nou dit is het begin. Dat ik nou nog 1 stap maatjes kan. En dat is eigenlijk nooit echt gelukt. Ik ben wat trainingsweek voortval toen. Inderdaad echt maar die blessures. En er is een weekend die net helemaal gong zat ik hoe. En daar baal ik eigenlijk het meest van. Netjes steende de blessures vaart Bouwmeester toch terug. Ik al weet hij dat hij de Spelen net helje zal. Hij bloedt ervoor gaan en dat valt te prijzigen. Succes hè! Lekker varen jong! Ik heb wel een soort respect voor Roelof dat er ondanks al zijn blessures toch trots zet om de competitie uit te maken. Hij heeft natuurlijk heel makkelijk voor school kent door te zeggen van ik ben geblesseerd en ik doe het net mooi. Nee, naar een specialist gaan, ben naar een specialist gaan, brezen om je te leren. Je had de competitie gaan. Nou, daar heb ik een heel soort respect voor. En dat je dan net helly, ja, dat is jammer. Je had het van jezelf alles niet. Bouwmeester sluit de Delta Lloyd Regatta als trede en dat is prima. Maar het is zoer dat het uiteindelijke doel net helle is. Want Rutger van Scharenburg gaat naar Londen en Bouwmeester net. Ja, daar ben ik gewoon de laatste 4 jaar mee bezig geweest. Dus wat dat betreft is het wel wrang dat je het dan net helje. Aan de andere kant helje er weer een soort uit van dat hele waarde. Wat is belangrijk. Je leert gewoon goede keuzes maken voor jezelf enzovoort enzovoort. Maar daar geef je nog geen ruk voor natuurlijk. Zo hartstikke. De familie Bouwmeester is maar Marit van zelfs Wolfertjentwurg in Londen. Nou Roelof hem net kwalificeren had, zal hij zijn zus waarschijnlijk bijstaan in haar jacht op goud. Als zij me een hulp roeken kan, dan zal ik haar zeker helpen. En dat zij graag wel dat ik daarheen kom en iets van de dwang kan, dan dat ik doe. En dat ze zoiets van nou blijf maar thuis, want ik ga jullie even net, dan blijf ik thuis. Dus wat dat betreft is Marit haar call. Zo dat wij ze kennen, dat Marit zou van blijf alsjeblieft thuis? Nou, ik kan me net voorstellen, maar het zou een rare grap is dat ze er goed komt van nou. En dan Pieter-Jan Postma, die uitkomt in de Fin-klasse. Hij loopt goed op schema voor de Spelen, al binnen er twijfels over de boord. Hij krijgt een nije, maar de resultaten daarmee binnen nog net optimaal. De nieuwe boot die is een beetje stijver tussen de mast en het zwaard. En wat vlakker achterin, maar hij ging niet meteen harder. Dus dat is even wennen? Dat is even wennen. Wat we hebben gezegd, we doen 10 dagen testen we de nieuwe boot. Als het hem wel is, dan is het hem wel. En anders vaar ik in de boot van december, waar ik ook in Perth had gevaren. Postma eindigt het als 4e in Medemblik, maar hij broekt de wedstrijd dus echt om te wennen aan het nieuwe materiaal. Daarover zijn dus wat twijfels, maar om hemzelf twijfelt Postma net. Ik heb er vertrouwen in. Ik behoor tot de top. Wil zeggen, rivaal Ben Ainsley,
Dat is eigenlijk nog wel, die staat wel torenhoog. Dus reëel vind ik het niet om hem te verslaan, maar er kunnen heel veel gekke dingen gebeuren. Wij gaan ervoor en we zien het. Het is echt weer, we het roeien net, het gaat heel goed met uw hinder Dirk Buitenzorg. Het kind zelfs zou wijzen dat Dirk deze simmer al zijn eerste echte wedstrijd draven zal. Maar dan moet hij hem daar nog wel voor kwalificeren. Dirk moet dan uiteindelijk een tijd rennen van 1 minuut en 27 seconden over een kilometer. En even streester Sjoukje Wagenaar zit dat er in kwarten wel in. Voordat ze koersen, moeten ze eerst kwalificeren. En voor 2-jarige hinders is de afstand die ze oud is, is 1600 meter. En dat moet dan in een kilometertijd van 1,20. En dat is, als ze dat rennen kennen en ze gaan netjes achter de startauto en ze mooi draven en ze doen een rare ding, dan mag ze gewoon meedoen aan de koers. En dat kind, dat denk dat Joet kind? Nou, ik weet niet of dat Joet het al kent, want het is natuurlijk nog maaien. En het is, als je dat 1 juni kent. Maar ik denk eigenlijk dat hij het doet ik wel ken. Ja, dat denk ik eigenlijk wel. Vorige keer gingen we wel wat problemen mee, want hij woerde de kar daarin. Hoe is dat nou? Ja, gelukkig volle beter. Ja. Hij rent er nou in 1 keer in? Hij rent er haast in 1 keer in. Dan krijgt hij even wat eten, even wat lekkers en ze zegt, goh, is toch een flinke jongen. Nou, en dan maakt hij er weer af. Oh. Oh, juist, dan kom je dus in 1 keer gewoon erop, hè? Ja, ja. Braaf. Get er. Ah. Zo is hij braaf. Is dat wel een merken dat hij er nou ook zin in had? Nou, ze had eerder mooi naar voren. Hij scoorde het net of zo. Een beetje, die hing nog zenuwachtig binnen. Dan was er wel eens wat. Ja, scoort je eigenlijk van spanning. Nou, het is eerder mooi naar voren. Hij zit mooi fleurig. Hij wil de camera wel een tuutje aan. Oh, het wordt nice in zicht volgens mij. Succes! Dankjewel! Nou, gaan wij eens even zien. Zo, baan op. Even linksboord. En dan gaan we. Kom. Hey. Nou. Nou maak ik er even een potje van. Wat gaat er mis? Nou, doen we even hoe nee. Want er stiet een spoor zo het west. Dus hij denkt, ik weet net wat het is, maar ik spring er zeker niet naar doorheen. Nou, dan komt er nog een keer het spoortje. Ja, dat is net echt te griezelig. Mooi, jongen. Leuk. Denk je het? Goed zo. Goed zo. Dan nemen we alles west, hè. Daar is het. Goed zo. Zo. Oh, maar. Oh. Die gast ook. Ja, een 29, dat vind je wel goed. Maar hij is toch een beetje benauwd voor het ramen de meest bij een fototoestel. Hoe je dat zag? Zegt ze net? Ja, galopperen. Ja, ik galoppeerde, want die man van de binnenkant die denkt, oh dat is mooi, ik maak je een foto. Dus die kwam nog wel hutdravend aan. Ja, dat vond hij wel een beetje spannend. Oh, maar nou, ja, maar dat hele ding met op een koersdaai heb je dat helemaal niet. Nee, oké. Dus maar schilderde ik 2 seconden misschien? Dan zie je dus die in 20 redden. Nou, ja, dat denk ik wel. Het bloot een beetje een dwarsbondel. Nou ja, het is wel alle keer niet de eerste keer, hè? En het is nog een heel jong hinder. Dit ja, is eigenlijk jet dat erbij. Dus ja, hij doet een hele platte ding voor het eerst goed. Dat jet eigenlijk net. Bij hoe zo'n jes waren te maken dit jet bij het absoluut net. Oké. En dat zag via de sport op deze Pinkstermanje. Nou, dadelijk keer we zien naar het Frieskenijs in Joert. Voor nu nog een hele gezellige dag.